Welkom Wuilers en Wuilers en welkom bij de eerste vlog van RTV De Wuilers, toch? Eerste keer dat we eerste vlog keer doen. inderdaad. Ja. Live bij een BNV. Of ja, nee, een vlog is niet live. Nee, dat is niet, we kennen gewoon knippen. Dat is hoeveel bij zitten. Oké, dingen, ze komen eraan, ze stonden voor de deur. En belangrijk, van 11:04 tot ongeveer 8 uur ga je de deuren. Op het team, man. Op het team. Jeetje. Hey, want ik wil lekker daarna nog een afterparty houden. Juist, precies. Belangrijk om te weten, QR-code mensen hebben we nodig. Dus als we naar binnen gaan, dan scannen we eventjes onze QR-code. Hoi. Zo. Groen, Geldig. we kunnen naar binnen. Hoppakee. Interessante plekje in het gebouw, want het is in de gang naar de toiletten en zo. Maar ook worden artiesten, ik heb ze naar boven voor de artiesten zich klaarmaken. En vooral dat vriendjes altijd stonden altijd te rekken. Hallo, ben ik. Het is altijd heel leuk om mee te stonden, de zenuwen voor de optredens op te snoeven, zeg maar. Ja, spannend. Ja. Zo. Ze stonden weer in de keuken. Ik ben even nooit geweest in de keuken van de BNV. Ik ook niet. Dames en heren, van 40 tot 8, het veld natuurlijk onder het street. Maar gelukkig, dit jaar kunnen we jou gewoon. Hey. Bikke! Maar wie geeft dat dan? Nou, dames en heren, je zit gewoon in de rie. Kiekend naar het spektakel op de bühne met een pilsje. En dan kom je gewoon een keer langs met al het eten erop. Kijk, over. Alsjeblieft, nog een pilsje en een bruute frikandel alsjeblieft. Meg een bruurtje bami alsjeblieft. Zeker. Nou, zo makkelijk ga je dat. Perfect. Willem, waar staan we nu? Ja, in een Wuilerscafé. Ja, zeker. Hier wordt normaal het Wuilerscafé opgebouwd. En dit jaar weer. Want wat hebben we dan? Een afterparty. Afterparty. Zeker. Wow, dit is toch op het idee? Ja, want we hebben zelfs op vrijdag de 12e, 's avonds, dus de vrijdag voor de zitting, hebben we zelfs een heuse pre-zitting party. Wow, geweldig. Ja. En wat dan? Indrinken van de zittingen. Gewoon muziekje, dj'tje, biertje en feest. Kost dat ook wat? Natuurlijk niet, gratis entree. Ah, geweldig. Wie staat?